hartstikke goed natuurlijk. Nee, we hebben ontzettend veel belangrijke onderwerpen die we samen al oppakken. Maar de veranderende geopolitieke omstandigheden, laat ik het zo zeggen, maken dat het nog belangrijker wordt dat wij elkaar goed kennen, dat die lijntjes superkort zijn, dat we elkaar snel kunnen vinden. We hebben even stilgestaan bij hoe belangrijk dat was op het moment dat, nou laat ik zo zeggen, de actie in Venezuela plaatsvond, als ik hem zo mag samenvatten. Maar we hebben nog een hele ruime agenda gezamenlijk op te zetten. En daar kijk ik ook zeer naar uit. Dus het was heel erg nuttig, erg inspirerend moet ik zeggen en wordt vervolgd. Premier? Ja, hartstikke blij met de ontmoeting vandaag, want we hebben ook direct de kans gehad om de minister en haar nieuwe hoedanigheid te ontmoeten. Een belangrijke hoedanigheid. Minister van Defensie is ook een koninkrijksminister. Defensie is een verantwoordelijkheid van het koninkrijk, is een koninkrijksverantwoordelijkheid die zorgt voor de territoriale integriteit van onze eilanden. En wat dat betreft hebben wij ook van heel nabij kunnen meemaken de laatste maanden met alle spanningen die er was, hoe belangrijk die relatie is en hoe belangrijk dat stukje verantwoordelijkheid ook hier in Nederland ligt, omdat wij ook heel duidelijk hebben kunnen merken in die moeilijke momenten dat de relatie tussen Aruba en het Koninkrijk enorm heeft bijgedragen aan het ontzien van onze eilanden en zeker ook Aruba van vervelendere consequenties van de spanning die zo dichtbij aan ons kust lag. Er is een duidelijke invloed geweest van de Nederlandse diplomatie, de Nederlandse relatie met de Verenigde Staten, met Caracas. Die hebben gezorgd dat wij in ieder geval, ondanks de nabijheid, er heel goed zijn uitgekomen. En waarvoor ook ons dank en waarvoor ook ons verzoek om ook die betrokkenheid te handhaven in de toekomst. En de minister heeft ons alle zekerheid gegeven dat die zorg er ook zal blijven. Absoluut.